staan was ik bezig aan mijn auto. Dat was een Einstein. Hé, jong, je moet niet praten mee, bro. Ik nog lang lastig, Karel. En jij, jong. Yeah, los me iets. Misschien moet ze praten samen zijn. Los me bro. You say you love me, but they feel like words to me. But this just Yes, babe. Moet je geslapen? Ero right geslapen. Als we net jullie naar mij toe komen. Nee, maar ik was bezig met die Owens. Bezig met wat? Daar ergens en peep gerold. Nou, dat kan je me zo naar mij toe komen touw. Ja, maar dat was een zo bezig geweest. Jesus station. Die mensen gaat ons weer een nooit lieder gemaakt. Hey, want ik zei hoeveel ik hoor. Nee, dat is te lang. Ik zei we wachten tot ik een toon kan komen. Nee, dat is te lang. Hij is heel lang. Ik kan zien. Je moet net cadeau dat is. Nee, kijk niet. Nee, man, mensen gaat. thinking you can run over me, drifting, settling off to a foreign place. If I can't see what's in front of me, it's a mystery. Well, then apparently things just ain't the same, and I'm ready for change. Go on, be gone, bye bye. So long, can't you see that you're fading, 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 fading away, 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 away. I opened up my eyes and I finally realized today, today, it's too late. You're fading away. Kom hier aan, kom mijn man aan. Hij man probeer ik bij lekker. Daar, nee vriend, ik ga nog even dat die. Nee, je moet gaan. Als je daar niet gilip voelen. Nee, je moet gaan naar een ik kan nog horen, ik kan het niet elke mensen. Ik weet het niet, maar ik waar ik niet weet ik heb even aan die. Kijk, die zorg ik gooi hier, want kan je toch stoppen ons? Ik wil niet man. Wat is dit vader? Sorry, weet je wat ik wil samen gepraat? No, wat gaan we? Wat gaan hier? Huh? Wat gaan hier aan? Sorry, maar Steve, wat doe je? Wat gaan hier aan? Oh man. Ik heb gevraagd, wat gaan hier aan? Je staat samen met die meid. I've been calling you day and night. Elke dag en nacht. Je antwoordt me, koos je ignoreert mij. En als je weet, ik is zwanger. Wow, hoe zeg je? Is je zwanger van mij? Iemand die kunnen hoop. Maar toen slaap ik in je samen. Dus nooit samen geslapen, hoop. Wie komt met hoop?
Bye.